onderwijs naar de stroom. Hoppakee. Zie je mij eigenlijk net fietsen, maar dit is een beetje een soort van hybride vorm. Van we fietsen net, maar we staan wel op pedaal. Nou, allereerst bedankt voor de reacties die ik nota kregen had. Ja, bedankt bijvoorbeeld Ted Roosendaal van dat ik wat meer trainen moet. Ik ben op zich wel heel sterk, ja, maar het is meer zo'n gekke houding dat je dit zo vasthouden moet. Dat het zo lastig is. Ik zie dat er wel net goed scherp stel. Nou, ik hoop het zo beter gaat. Dit is in menu mode. Ik ben onderwijs om even wat te eten. En een lieve snack tussen terug. Hoppakee. Oh ja, ik wil ook nog wat met hem delen. Ik denk dat het misschien handig om wat in zo'n vlog even te nemen. Ik wat voor Omroep Friesland, of ik mij voor Omroep Friesland mag zeggen, verbindt een rierenmeidje. Dit door de centrale as, maar een soort van roadmovie worden. En ik zag het denken van, ja, hoe leuk zou het nou zijn om net in die Art Picasso voor mij te rijden. Maar juist om in een beetje een mooie roadmovie-achtige auto te rijden. Maar ik hier zelf eigenlijk nog net echt een idee van, nou ja, wat dan? Ik ben natuurlijk zelf wel een Citroën-fan. Maar ja, misschien had je een volle betere ideeën. Hij heeft nog een goede suggestie voor een auto voor de roadmovie van Omroep Friesland. Zie je mij eigenlijk net fietsen, maar dit is een beetje een soort van hybride vorm. Van we fietsen net, maar we staan wel op pedaal. Wat is dit nou? Is dit nou fietsen of is dit nou om trapen staan? Freewheelen, oké. We zijn weer bij de vishaak hier, hè. Maar staat de zender hier nog steeds dicht? Wegens een ernstige stroomstoring. Oh ja, je kan zelfs ook wel lezen. Net best. Hoe kom ik nou om in vis? Ja, hoe kan dat de vishaak dicht is? Ik kan natuurlijk altijd nog zeggen van, ik ga nog naar een andere vishaak daar. En dat zou misschien wel wat beter zijn. Want op zich, ik wil een zin om een soort hering hoor. Nou, dan herinner ik me toch gewoon naar de Skronstad ding dan. Oh, prachtig jout. Wat wijst er weer mooi bij. Een prachtige bregen. Oh ja, ik geniet je ervan. Onderwijs naar de Skron. Kom ik van alles tjen. Ik ren je wat doelloos hoe de stritten. En ik haat naar mijn zin. De Skron. De onderwijs naar de Skron. Ik moest even denken aan nou ja, een versje dat Jan Jelle wel eens nijdocht. Van Marcel Smit. Dat is echt zo heel Westereenders achter staat van een part van mij, veel mij die sterren. Een part van mij, houd die vast. Nou zo wat, je moet een keer die, dat maakt een keer zin dat Jan Jelle dat nijdocht, want het is echt sprekend Marcel Smit. Wat verstond u? Oh nou. Nou jongen. Wil bij mij ik ga ik al handen zeker. Nou, oké, we draaien. Nou, bedankt voor de bespreking. Even zien. Is dit gewoon verse jaringen te snijden? Maak ik dat wel niet van haar mevrouw? Ik wil anders ook wel filmen dat jij Ja, ik ken het net. Ik had één keer bezocht om jaringen te snijden bij, hoe heet die man ook weer, in Stalen, hoe heet dat ook weer, Doeren Bleken. Doeren, ja. Maar ja, die vonden het eigenlijk oneerbiedig voor de beesten, man. Ja, we mooi in de pakken. Ja. Waar is de shit? Is jij dit mooi in, weet je? Die glimp het erover. Nou, net dan. Oh, nee. Maar er een schippertje bij? Nee, ik heb hem gewoon zo. Vers is dat lekkerst, hè? Maar kreeg ze nergens, joh. Heb je goed gedaan, deze week? Ja, ik wat. Ik kan wel, Oh ja, wat heb je hier maar? Dat heb je prachtig. het is wel lastig om het daar met één hand te operaten, maar zo. Nou, lekker. Succes met het snijden, hè? Succes met het snijden. Oké. Nou, dat is hier de vaste herring die ik graag hou. Huh? Oh. Die man die maakt een beetje simulatie ook.
Ja, dat mij al even zelfs. Ik heb beter om je laatje en om je googlen misschien. Wil je me meer verzien? Abonneer je dan op mijn kanaal, op mijn nieuwe kanaal, de Eduard Rekker vlog kanaal. Om nog volle meer leuke dingen, denk ik. Hoop ik, dat ik in ieder geval naar op ziek. Laat je reacties achter hier via YouTube. Wat jij er al zei over de reizen van Omroep Friesland, welke auto ik eventueel broeken mat, of misschien mag ik wel op een hinder. Of op een fiets of een hoofdvoermiddel. In elk geval een roadmovie. En over de road kan je natuurlijk op verschillende manieren. Dus laat me dat weten. Dan zal ik even verder naar Oester rennen. Daarbij.